Cabaretier Guido Weijers was deze week 3 dagen in Schouwburg-Venray voor het theatercollege Wat is geluk? Daarbij gaat hij samen met jongeren op zoek naar het antwoord op die vraag. Ja, de wijze les die ik ze meegeef, dat is best moeilijk om heel kort te vertellen, want normaal gesproken doe ik er een uur over. Maar ja, eigenlijk geef ik antwoord op de vraag: wat is geluk? Ik ben zelf vooral geen geluksprofessor. Ik heb er alleen heel veel over gelezen. En ik kwam erachter dat eigenlijk de basisvraag: wat is geluk? Die wordt nooit beantwoord. Iedereen zegt je wordt gelukkiger als je yoga gaat doen of je wordt gelukkiger als je een grotere auto koopt. Maar wat is dan precies gelukkiger zijn? En dat heb ik onderzocht. Daar heb ik een leuk theatercollege over gemaakt. En dat doe ik nu door heel het land. Ik zeg ook tijdens mijn voorstelling: vroeger, als mensen tegenslagen hadden, zeiden ze niet zeiken, gewoon doorgaan. En tegenwoordig is voor elk probleem een praatgroepje. En ik ben eigenlijk van allebei niet zo. Ook studenten van gildeopleidingen namen deze week plaats in de theaterzaal voor het theatercollege. Nou, dat er niet per se één weg is op zoek naar geluk. Alleen dat, zeg maar, dat je met 3 verschillende factoren rekening moet houden om geluk te zoeken, zeg maar, in plaats van naar één ding te streven. In het begin moet je, zeg maar, voor klein geluk, zeg maar, dat je korte termijn geluk hebt, zeg maar, in een korte periode, dat je zoekt naar kleine leuke dingen die op dat moment stimuleren. Dan heb je een tweede factor, is dat je op lange termijn geluk hebt, bijvoorbeeld familie, goede baan, goed salaris. En als derde om te zorgen naar de rest, zeg maar. Dat je, dus als je zorgt voor de rest, dat je ook dingen terugkrijgt van die anderen, dat ook geluk brengt. En als je die drie dingen hebt, zeg maar, dat je dan 1 groot geluk zou kunnen hebben. Feitelijk hetzelfde, gewoon maar dat je eerst moet streven voor korte geluksmomenten in je leven. En ja, je kan wel elke keer die stukjes aan elkaar vastplakken. Maar ja, je moet ook wel wat langdradiger hebben. Wel een goede baan, misschien een huis of een gezin. Of misschien huisdieren, net wat je wil. En natuurlijk moet je ook streven voor iets zinvols in je leven. Iets doen voor anderen dat hun gelukkig maakt. In de coronatijd is het lastig om daadwerkelijk echt gelukkig te zijn, zeg maar, omdat je maar op 1 kamer zit. En dan als je kijkt naar die 3 dingen, kun je langer ervoor zorgen dat je op lange termijn misschien daadwerkelijk geluk hebt. Geluk is natuurlijk voor iedereen anders, maar aan het eind van de voorstelling zijn we toch wel tot een definitie gekomen.